Kindsoldaten wens ik wapenvrije landen toe. De mensen voor altijd bevrijd van slavernij en ander bloed. Alleenstaande ouders wens ik een groter maandloon. Dat elke dakloze in het centrum van de staat woont. Wens de allochtonen al een eerlijk beleid. Voor de terminale patiënten wens ik zeeën van tijd. Sukkelaars en bedelaars wens ik vrijgevige vrienden. En dat zoekende werklozen nooit nog veel gaan verdienen. Studenten wens ik motivatie toe om goed te blokken. Dat nooit een vrouw of man zich voor de spiegel moet verstoppen. Holle peace wens ik dat de wereld ze aanvaardt. Voor celebrities hoop ik dat de roddelpers vergaat. Voor iedereen geloof van basisrechten, rechtvaardigheid, dat grote bazen op plantages vaker wat genadig zijn. Ik wens een wereldvrede toe over het aardse rijk. De mensen wens ik dat ze ooit nog botsen op de waarheid. Alcoholiekers wens ik ijzersterk karakter. Soldaten in de oorlogszone, vijanden die lachen. Koppels met problemen wens ik liefdevolle nachten. En voor weduwen het beeld van hun geliefde in gedachten. En voor iedereen die anders is wens ik de acceptatie. Hoop op eerlijk handelen bij elke arrestatie. De blinden wens ik dat ze alles zien terwijl ze horen. Dat een vrouw geen pijn moet lijden als een baby wordt geboren. Geestelijk gestoorden wens ik heldere gedachten. Manisch depressieven minder schommelende nachten. Personen op de afkik wens ik doorstingsvermogen. Zelfmoord, terroristen, het ontlopen van de dood. De religieuze meute wens ik rationale reden. De Gazastrook bevrijd door een nationale vrede. Tussen machinale legers op het thuisfront. Het meest van alles hoop ik dat er minstens een van deze wensen uitkomt.